Dankjewel. Het minister gewoon, ik denk we hadden het er ook voor. Denk ik. Ja. Dan zit je een heel jong klaar, nou, dat is er ook wel. Ik zou het zeggen, een jonge klaar. Steek perfect. Ja, goed. Dat is een goede serie, goed op ons. Geweldig. Nou, dames en heren, ik moet jullie vragen om, zeg maar weer, een beetje de zee te spreken, zodat de zaal... Kijk je nog een filmpje, een beetje afvallen bij jullie, kijk. Ze hebben het wel al gezien, maar het kunt dan doen. Ja, ja, en dan moet je jou verrast doen en je moet er gaan zien. Oh, zeg maar. Dames en heren, we kijken naar het filmpje en dan aansluitend... Geestelijk beginnen. Natuurlijk, Nemes Binder S, dames en heren. En het is een eer om ze aan te kondigen. Zaterdag hebben die jonge kloren uit Nieuwstad.